Het is zaterdagochtend bij de Burenbrugs in Duitsland. Met 9 nog thuiswonende kinderen valt er altijd wel iets te poetsen. Over het algemeen doe ik alles zelf. Ik begin wel met de kinderen nou taakjes te geven. Als je nodig sinds kort meehelpt met de vaatwasser, hè Jan? Normaal is het 1 week Charienne, 1 week Xavier. En nu is Jeannot ook erbij, dus ze doet ook 1 week de vaatwasser. Het is natuurlijk niet perfect, want ze zijn nog klein. Maar ja, goed, het gaat erom dat ze het doen. Ik wel. Ja, weet ik, jong, jij wel. Maar jij bent ook al bijna 11, hè? 12. 11. Oh, 12! Bijna. Echt waar? Zeg ik dat je bijna 11 bent? Oh. Ja, de taakverdeling is. Ja, over het algemeen doet Tyler gewoon heel veel. Zeg maar, volgens mij 95% of zo. Oh, volgens mij 99%. En ja, goed, de rest probeer ik dan wel een beetje te helpen. Nou, dat doen ze niet zelf. Ik moet echt zeggen van, ga nou even dit doen en ga even dat doen. Oké, Jeannot, zonder stofzuigen, jongen. Je bent een grote jongen, je kan dat toch ook? Ik denk dat over het algemeen vrouwen wel de feeling hebben ervoor. Dat is echt gewoon goed. Kijk, sommige dingen moet je gewoon een vrouw overlaten. Die kunnen dat gewoon veel beter. Ga behangen, lul de behanger. Toevallig moet er vandaag ook echt behangen worden. Dus voor Rob en dat het wel in zijn nek krijgt, maakt hij zich uit de voeten. Jeannot, stofzuiger naar boven. Ik ga even boven voor mijn stofzuiger. Je bent mijn held, toch? Dus ga even voor je moeder stofzuiger. Naar het voorbeeld van zijn vader heeft ook Jeannot enige aansporing tot actie nodig. Een paar minuten en enigszins creatief stofzuigerwerk later is Jeannot er klaar mee. Gelukkig voor hem begrijpt Rob helemaal wat hij doormaakt. Nou, dat was wel snel, denk ik, of niet? Ja, het was wel een beetje op de grond. Ja, goed. Ja, mooi. Bij de familie Burenbrugs in Duitsland staat Tyler nog steeds te poetsen en te boenen. Maar ze heeft een plan bedacht om ook Rob aan het werk te krijgen. De van is nu 1,5 jaar oud, dus Tyler vindt het tijd dat zijn kamer een update krijgt. Tyler vindt je wordt peuter en hij moet een ander bedje, dit en dat. En nee, niet per se een ander bedje. Maar hij heeft nou een babykamer. De muren nou zijn zoals een baby. Ja. En hij is geen baby meer. Hij wordt 2. Voor mij had hij 1 jaar mogen blijven of 2, maar ja, Tyler heeft zoiets van. Dus ik heb besloten dat er fotobehang van een jungle komt. Dat is puur Tyler's beslissing. Zo of zo? Ik denk dat hij zo moet. Nee, nee. Nee, zo moet hij. Ja, oké. Okay. Ja, die is het. Die zit erop. De eerste. Wat klussen is het eigenlijk zo dat ik merendeel het klussen zelf doe. Het is eigenlijk meer zoals Tyler de huishouding doet. Doe ik dan zeg maar wel de klussen. Of het zwaardere werken rondom het huis, in het huis. Ja. Ik dacht dat je klaar was. Ik dacht dat je nog aan poetsen was. Dus, hup. Ik ben te kijken wat ik kan gooien. Je hebt die schade in. Nee. Ik moet heerlijk zeggen dat als je gaat kijken naar hoeveel kinderkamers we hebben opgeknapt, ja, dat je de tel eigenlijk heel moeilijk bij kan houden. Omdat, ja, we hebben 11 kinderen, dus hebben ze sowieso 11 keer al een kinderkamer gehad. En dan ga je nog een keer die kinderkamers in een, zoals nu, met een bepaalde leeftijd ga je die veranderen. In peuter, kleuter. Hoe vaak hebben we kinderkamers? Ja, minimaal 24 keer of zo. Ik denk nog wel vaker, hoor. Ik zeg toch minimaal 24 keer? We zijn al 6 keer verhuisd. Het huis van de Burenbrugjes is groot en telt maar liefst 7 slaapkamers. Die zijn zo groot dat er zelfs nog meer kamers van gemaakt kunnen worden. Toch heeft niet iedereen een eigen slaapkamer. Kijk, we hebben de mogelijkheid hier in huis om ze allemaal een eigen kamer te geven. Maar ze willen het niet.
Ze willen dus graag bij elkaar slapen. Ja, alleen hij niet meer bij de grote boven. Devon slaapt hier nu nog alleen, maar het is de bedoeling dat Gideon hier ook komt slapen. Want die grotere die zijn wat ouder. En die vinden het wel eens af en toe leuk om Gideon te pesten natuurlijk. Dus we hebben met Gideon afgesproken dat Gideon hier naartoe komt. Dan ga ik hier slapen, maar nu niet, omdat de bed niet gemaakt worden. Oh, die is wel erg. Oh, jongens, wat is dat voor baan? Ik vind hem wel slecht.